En de vorige week zit een directeur van het ziekenhuis tegen mij, Jerke, zei hij, wegens personeelsgebrek, gaat er nou maar eens op de ambulance zitten. Nou, daar hoorde me zo weer voor de lol niet op te zitten. En we zitten met 2 man op een ambulance. En iedereen die zei, tuluut, tuluut, tuluut. En ik dus zwaaien. En Jan is chauffeur. En de eerste melding die we kregen was 's morgens om 10:30. Van een alleenstaande man die niet meer kon staan. Die zo het ergend mij. En Jan, onze chauffeur, die heeft geen glazen roer, maar een bril met thermopienglaas. En die waren hij vergeten. Want toen vroeg ik nog een meer verstoppelijk op groen stond. En ik zei ja. En stond helemaal niet op groen. En gelachen als we hebben. We komen bij de patiënt aan, ik pak zijn beenwaas, ik draai er een paar keer mee. Ik zeg, dat is gebroken. Ja, als ik dat ken, maar kijk wel een ander been. Om 11:15 heb ik hem gespaard, ik daarna op de brancard liggen, goed verbonden, want ik doe een klantenbinding. Jan achter het stuur en toen zei Jan, ik neem de ring weg. Ik zeg, je haalt niks weg. Jan aan het rijden, ik zeg op een gegeven moment is 12:00, schaft hij. Zien we dan een chauffeurscafé gevaren. Brancard roet een auto. Met de brancard naar binnen toe. Hebben we hem erg op tegen de morgen zaten. Want het waren een alleenstaande. En het was nogal druk en we hadden nogal haast, want we hadden de sirene aan laten staan. En ik zocht dan een man met een kop op de tafel liggen te slopen. Met een cupje soep voor zich. Ik denk, jeertje snel. Ik riep met een cupje soep, bijna leeg, zonvlieg. Nou, alles kwam weer terug het cupje in. Maak die man hier een oor open en toen zitten, zover word ik net ook.